Mijn naam is Arno Slijper, ik ben toetsenist. En naast toetsenist ben ik docent op het conservatorium hier in Enschede. Als toetsenist ben ik echt sessiemuzikant, dus ik ben opgeleid om zoveel mogelijk dingen zo snel mogelijk te doen. En daarbij zit ik eigenlijk in een band die dat tot in de puntjes beheert. Daar doen we onder andere Beste Zangers mee en veel tv-programma's. En we begeleiden eigenlijk alle artiesten in Nederland op de grote podia. Dat was 1999. Ja, toen was er nog geen popacademie. Maar toen was er wel al sprake van dat er een popacademie ging komen. En ik weet nog, toen ik hier ging studeren, dat ik dacht, ik ben te vroeg. Toen ik ging studeren wilde ik keyboard studeren, maar dat was er niet. En toen was er alleen music production en keyboards. En dat ben ik toen gaan doen. Ik was niet echt een super producer toen ik begon. Ik was eigenlijk vooral een speler. En tijdens de opleiding heb ik dat altijd wel bewaard. En achteraf ben ik echt super blij dat ik eigenlijk deze opleiding heb gedaan. Want mijn vakgebied bestaat voor een groot gedeelte nu ook uit het produceren, het nabewerken van dingetjes. Dus die kennis die komt super goed van pas. Maar ik ben er wel, blijf wel live muzikant. Dat zit er wel op. Ja, wat ik echt te gek vond aan mijn opleiding toen is dat je was er echt dag en nacht mee bezig. En ik weet echt dat op een gegeven moment, ook bij de receptie beneden, we waren elke avond in de studio hier met ik was met Joost van den Broek dan, een studiegenootje van mij. Ja, wij zaten hier elke avond, dus op een gegeven moment we konden die sleutel bijna mee naar huis nemen, want ze toch wisten van hier, jullie zijn er morgen weer. En die avonden die vergeet je eigenlijk nooit meer, hoe lang je hier hebt gezeten en ook soms deed je helemaal niks. Maar daardoor is er wel heel veel ontstaan. En die ambitie, dat vind ik zo fijn, dat je gewoon alleen maar daarmee bezig bent. Eigenlijk alles. Want het is, aan de ene kant is het natuurlijk, ben jij het die het doet. Ik bedoel, jij bepaalt jouw carrière, jij bepaalt de keuzes in je leven die je maakt. Maar het netwerk die je opbouwt, de ervaring die je opbouwt, de docenten die jou zien. De docenten uit het werkveld waar jij tegenop kijkt, met wie jij wil spelen, die zien jou. En elk moment op school is een middel om je te laten zien. En als je dat maar goed genoeg doet, dan op een gegeven moment krijg je dus in je 4e jaar vragen van, hey, jij gaat met ons mee vanavond. Oh, oké, te gek. Dus ja, ik denk wel dat ik het merendeel van mijn carrière daaraan te danken heb, ja. Al is het alleen maar de personen die je ontmoet. Dus je netwerk. Ik was de droom vergeten totdat het me overkwam dat ik door Borsato gevraagd werd om bij Borsato te spelen. Toen dacht ik, ja, dit was waarom ik muziek ben gaan maken. Mijn ouders die hebben dat ooit tegen me gezegd. Weet je dat je altijd zei dat je bij Borsato wilde spelen? Ik was het helemaal vergeten. En later ben je van alles gaan doen. En totdat je gevraagd wordt en dat je opeens denkt, oh, wacht even, dit was hem. Ik denk dat mijn hoogtepunt wel 5 keer de Kuip was met Borsato. Dat was voor 250.000 man in totaal. Dat had ik nog nooit in mijn leven meegemaakt. Want dan zit je op het niveau van U2 en dat soort dingen. Nou, ik weet echt dat ik als een klein jongetje over dat podium aan het stuiteren was. Ik dacht, jezus, dit is toch niet normaal? Ik moet wel eerlijk zeggen, waar ik het meest trots op ben nu, zijn denk ik de beste zangers. Omdat als je weet hoe weinig, wij bereiden eigenlijk bijna niks voor. En als je dan hoort hoe die band kwalitatief klinkt, daar komt zoveel kwaliteit bij elkaar. Daar ben ik eigenlijk, denk ik, het meest trots op. Ja, want ik bedoel, het is allemaal leuk en aardig, maar je weet natuurlijk geen reet als je begint. Je hebt er echt geen idee. Ik bedoel, je weet net hoe je instrument werkt en je denkt dat je de wereld gaat veroveren. En dan kom je hier en dan kom je opeens bij 40 man die de wereld willen gaan veroveren. Die ook allemaal heel goed zijn. Dan denk je, oeh, wacht even. In mijn kleine dorpje ben je de koning, maar nu komt het nieuw. En dus, ja,
En dat is ook heel lastig. Je ziet ook best wel veel mensen daarmee struggelen tijdens hun studie. Van, oh, maar nu moet ik het 7 dagen in de week gaan doen. Is dit wel, weet je wel, is dit wel wat ik wil? En dus ja, die hebben we denk ik allemaal wel gehad, die golven. En die gesprekken met docenten, die zijn denk ik daarin ook belangrijk. Van, hey, hoe kijk je hier tegenaan? Want ik ben hier ontevreden over of ik denk dat ik het niet ga halen en hoe zit dat? En ik merk dat nu nog, want ik krijg nu best wel veel alumni die me soms bellen van, heb jij even tijd om een biertje te doen vanavond? Gewoon even kletsen. Gewoon. Ik vind het superleuk. Het enige waar ik in geloof is, als jij ergens voor gaat en je gaat daar 100% voor, dan zul je hoe dan ook iets bereiken in die richting. En misschien red je niet. Kijk, als ik nu zeg ik wil wereldwijd wil ik bij James Taylor spelen, dan ga ik waarschijnlijk niet redden. Maar ik ga toch een heel eind komen. Mijn advies zou zijn is, kies ergens voor en ga er 300% voor. Wat je echt leuk vindt. Dan weet ik zeker dat daar in welke vorm dan ook, dat je daarin je geld mee gaat verdienen. Ja, dat zijn voor mij alle generaties. Want ik ben natuurlijk met de eerste generatie, die heb ik lesgegeven. Ik hoop dat al die generaties de moeite nemen om te komen. Want er is in elke generatie waren er zoveel leuke mensen die op zoveel verschillende dingen wat bereikt hebben.